is prachtig. Ik denk, hoe je het ook achter mij ziet, mensen zijn bezig, mensen komen erop af. En het is natuurlijk nieuw. En alles wat nieuw is, daar is een begin voor nodig. En ik denk dat dit een hele mooie begin is om samen de Heer groot te maken. En ik denk altijd zo, we kunnen kijken naar wat ons scheidt als mens of als kerk. Maar ik denk als we kijken naar wie ons samenbindt, de persoon van Jezus. En als we daar in die naam samenkomen, dan zien we een geweldige beweging. En dan is het altijd goed. Hoe het ook loopt, is het goed. En ik denk dat we nu vandaag terugkijken op een prachtige, mooie, geslaagde dag. Hoe was de voorbereidingen voor deze dag? Ja, de voorbereidingen die verliepen goed natuurlijk. Vanuit verschillende kanten werd er meegewerkt. En wat zo mooi is om te zien is ook om de samenhorigheid te benoemen. Dat iedereen eigenlijk zijn schouders eronder heeft gezet om dit mogelijk te maken met elkaar. Dus dat is super bijzonder. Dit is de eerste keer dat er wordt georganiseerd. Komen er meer van zulke concerten door jullie hier op Bonaire? Nou, dat zou natuurlijk hartstikke mooi zijn. We strekken ons hiernaar uit om mensen bij elkaar te brengen. Niet alleen maar in kerkgebouwen, maar ook daarbuiten. Om de naam van Jezus groot te maken met elkaar. En om de liefde van de Heer te laten zien, ook buiten de kerkmuren. Dus we kijken zeker uit naar de toekomst en naar meer van dit. Pastor, als u een boodschap voor Bonaire heeft, wat zou deze boodschap zijn? Ik denk dat de boodschap voor Bonaire zou zijn dat Jezus Christus dezelfde is gisteren, heden, vandaag en tot in alle eeuwigheid, tot in de toekomst. Dat betekent dat onze toekomst is hoopvol, is rooskleurig. En boodschap die zou ook een boodschap van hoop zijn, van er is altijd hoop. Het maakt niet uit waar mensen doorheen zijn gegaan. Het maakt niet uit waar dit eiland misschien doorheen is gegaan. Maar ik geloof in een nieuwe wind voor Bonaire. In een hele mooie, prachtige, geweldige toekomst. Waarin we samen met elkaar mogen bouwen aan ons mooie eiland. Dios, San Bonios,